Ja, wij breken even niet in deze les. Hallo. Hoi, Janne. Hoi. Het is net een hele grote groep, maar dat maakt het zo niet, want wij komen vrij. Oh, wat leuk. Nienke, kom eens even naar voren dan. Ik weet niet of je hem weet dat Nienke meedocht aan Sean. En dat doet ze geweldig. Want ze stiert in de finale volgende week sneuren in de Neushoorn in Nouwend. En omdat wij dat zo fantastisch vinden, hebben wij dus speciaal voor jou een cadeautje bedacht. Dat is deze, dat is namelijk die Freunecheck. En nou ben je maar een hele grote band. En dan hebben we eigenlijk per persoon dat 10 vreugden maken in de meest. Oh, wat leuk. Maar dat snap je wel, omdat je hem zo'n gigantische band bent, dan hebben we een hele stapel kaarten. Wauw. Dat moest dus even zien. Jeetje. Oh, wat leuk. Dus we maaien gewoon een heel stuk lezing maaien. Maar we hebben gewoon al graag maar alle bandleden gedaan, maar die kennen we net al niet. Nee, dat snap ik. We kunnen daar ook vinden. Dus deze, hoe handig ik om daar. Ja, nou, dankjewel. Alsjeblieft. En dan maak je ook dus die helemaal niet bandleden en die maaien alles zien. Oh, wat leuk. Super cool, hè? Dankjewel. Je zal waarschijnlijk al vast een hele grote fan van maaien, maar je kan het niet. Maar dan wordt het wel heel leuk. En dit is dus voor je wordt tussen de tong en de Oh, wat leuk. Ja, Ja, dankjewel. wil je even een applaus? Nou, je bent het mooiste. Zelfs maar je gips te horen. Zelfs maar je gips te horen. Ja, leuk. En ze kunnen wel filmpjes zien op YouTube.